se abra. Mari we go, de no sabi de wani sabi. Aso de teki we tore panya poto sei. Ma we yere de go gruma. We must look who we back up. We look who we back up. No more fire. Would we not be naughty? We are attacking the one in Kiribi. They use me
We Arkapoko. Goedemiddag, goedenavond en goedemorgen in het buitenland. Wie kon korrija? Ja toch? Bepales maar denki. Tak na dotan de her libi langa libi. Dotan de her libi langa no fu gun trasma. De mautan de her libi langa fu pes libisma. De mautan de her libi langa fu tek ala grond tap sani. Sa de in de ma ai. Sa bigi in de ma ai. Geluid is zwak, hoor ik. Geluid is zwak. Luider. Is er een fout ergens? Geluid is zwak. AUB. AUB. Even kijken hoor. Even. Hoort jullie me beter? Is het duidelijk? Ik zie iedereen zeggen luider. AUB. Is het niet duidelijk, mensen? Even kijken hoor, mensen. Ik zie luider, alsjeblieft, broer. Luider, alsjeblieft. Luider. Geluid is goed bij mij. Ja, geluid is goed. Oké, is goed zo. Dankjewel, mensen. I like it. Beter kan, klopt. Het is een nieuw apparaat, dus jong, allereerst met Chenchi de Sani. Omdat ik van IP elke keer moet veranderen, hoor, mensen. Dus daarom is het is weer een nieuw apparaat hier. Dus ik moet even kijken, luid genoeg. Oké, luid genoeg, Mavis. Dankjewel. Ja. Dus wij zijn hier op vakantie. En ik heb gisteren een video gepost. Ik wou waren in Nikeri. Hoe ben je Nikeri? Hoe ben je Koronipchuso? En mijn post. Voor mijn eerste post of tweede post. Ben ik knap nou een berping. En ik zie de reacties. En ik lees wel een aantal de reacties. Te trouwen. Je mag schreeuwen. Dit walomang. Kosmi ma, kosmi pa, kosmi tamim dede. Maar geen nood. Abos kopu sami be wan G. Aan de hand voor een aantal gesprekken. Aan de hand naar de Sranan, naar libisma, sa mitak naar ding, jongeren sa mitak naar ding. Daar raak ik soms ook emotioneel. Ik heb ook mijn emoties. En ik maak een live, ja. Velen vinden het niet leuk. Maar de waarheid is hard. En om luko, om go lees dat aan is alleen mijn potty. Want voor mij, hij had de man, dat me zorgde maar een realiteit van materialisme, voor een tekkie, voor nog geen libisme, voor nog geen ustreefel extra na man. Want ze moeten meer. Ze moeten meer en meer en meer. Dan wanneer je met een paar mensen rijdt, Nigerianen, jongeren rijdt. Jongeren hebben geen hoop meer in Nigeria. Jongeren willen niet meer studeren. Jongeren willen niet meer rijst gaan planten, ze willen niet in landbouw gaan. Want corruptie op hoog niveau. Gronden van hun worden afgepakt. Waar je jongeren zeker kan verdelen onder 50 hectare. En één persoon heeft 1000 hectare. Één persoon heeft 500 hectare. Één persoon heeft 3000 hectare. En er zijn mensen daar die op 10 hectare en 15 hectare ploeteren. En ze zoeken naar meer in Nigeria. Dan sta je even stil. Je staat ook stil als je met een jongere praat. Ze doet rechten. Die andere doet een bachelor of master in iets anders. Toevallig waren ze daar in Nigeria.
En zeggen, meneer Newara, ik wil weg. Ik wil weg. Ik kan niet met dit soort mensen. Regering. En bepaalde VHP'ers. Want ik heb met heel veel VHP'ers gesproken. En ook NDP'ers. Want die zijn de twee grootste groepen daar. De rest is 0. Meneer belediger. Maar ze zijn zo teleurgesteld in politiek, in personen, waar ze nog een beetje hoop hadden, dat diezelfde mensen nu, na 3 jaren, pas, want we gaan naar verkiezingen, een hele show van de mensen draaien. Beloven mensen om naar het kabinet te komen van de president, want dan krijg je een job op een contract, want dan zijn ze al blij. Of ze worden geplaatst daar waar er niet eens een stoel en een tafel is in de Nikeri. Voor mensen om te werken, want alles speelt uit met alleen mensen die bij Lanti werken. Want dat is hun optie, dat is hun beleid. Maar die mensen ook, zijn ook al moe van jullie. Corona is hetzelfde geval. Geen enkele hoop in onderneming. Kleine ondernemers worden kapot gemaakt. En als je luistert naar 2 van die gasten van die kerel, of 3 van die gasten van die kerel van de VHP toevallig. Dan komen ze pas na 3 jaar uitleggen. Ja, er is water in die kerry, hè? Maar ze vergeten om je te zeggen dat een van die grootste sponsoren, hoeveel geld hij niet verdient, met zijn gele wagens en rood geschreven. Laat ze dat komen vertellen aan die Nigerianen. Maar ze weten niet eens dat nou een plicht voor Lanti, voor pot watera. En niet de show komen draaien dat je iets hebt gedaan voor het Nigeriaanse volk, voor het Surinaams volk. Je gaat een knop drukken, want vanaf morgen hebben Nigerianen water. Dat is elke regering. Maakt niet uit welke regering. Is jullie plicht. Wanneer je kiest voor politiek, wanneer je kiest om voor mensen dienstbaar te zijn, dan is het je plicht. Maar nee, jullie maken mensen afhankelijk om een stukje grond te krijgen. Om hun stukken in orde te maken. Om hun functie in orde te maken. Want als zij niet ligt, of als zij niet met hem gaat, of zij niet met haar gaat, dan functie no G. Dan upgrading ne kong. Want de chuan zij kong, hij zegt de jeje, die worden direct hoofd, onderhoofd, die hoofd, zonder iets te weten van het bestuurlijke. En die krijgen functie. Die nog moeten gaan leren. Wat is besturen? Maar nee toch. Grote sponsor zit daar. Ja, leuk gezicht. Ze zet eyeshadow. Wat ik ziet er leuk uit. Dus ik heb een functie. En dan dragen ze direct hoge hakken. Want ik ben weer slipper. Want direct weer hoge hak. Dan kijken ze neer. Die daar 40, 25 en 18 en 20 jaren hebben gewerkt. En dan moeten zij het werk doen. Dat de want op de hey hak. En moest teken gidesma. Goed zo hoor. Je hebt je werk goed gedaan. Dan is er in een lezen papier schreef. In een begrijpen papier schreef. Dat temi me kwa life. Dan walo mij kost me. Terwijl wist dede Jimmy. Maar geen nood.
Ik wil alleen maar opu ai. De one say play dat de rij terrano nanga van de geweldig wagine prado nanga dungru grasi. Ja toch? Rij dienst auto. Meneer Mohammed, Noor Mohammed. Wat zijn al die dienstpenningen die u zou zetten? Mensen rijden staatsvoertuigen zonder dienstpenning. Want het doe ik naar de eigen vervoer. Pay je me voor de nou, Noor Mohammed. Mevrouw Harriette. Harriette Ramdin, no? Ja, Harriette Ramdin. En mevrouw, hoe is die andere mevrouw weer? Jakri, no? Jakri, ja. Waar waren jullie al die 3 jaren? Dus nu gaan jullie een show draaien voor de Nigeriaanse volk? Onze weer voor de gek te houden? Vooral die mevrouw Ramdin. Mevrouw Ramdin. U vergeet uw geschiedenis, no? U vergeet uw geschiedenis. Je hebt de partij waar u was. De partij dat u gemaakt heeft. De partij die ook DC had gemaakt. En overal als een springplank heb gebruikt voor eigen ik. Niet eens voor je eigen mensen die op je gestemd hebben. Dan kom je ineens op voor een stukje grond en daar moet er niet meer een president. Je gaat problemen krijgen. Want je weet, de mensen moeten weer op me stemmen. Een president. En mijn president. Er is zoveel grond genomen hoor. Maar Yogi is er. Of Yogi is er niet hoor. Wat wordt hier gedaan? Mensen huilen nou. Nu van je, nu moet je springen nou. Ramdi. Dan kom je doen alsof je voor het Nigeriaanse volk, voor mensen daar opkomt. Wanneer ga je de waarheid vertellen, mevrouw Harriette Ramdin? Wanneer ga je die echte agenda van u gebruiken? Maar je hebt niet verteld, of je kan niet vertellen, mensen hun percelen, die zijn afgenomen door je collega's. DNA-leden. Naar mijn mening. Of is het fake news weer, wat ik zeg? Wil je een keertje de waarheid vertellen? Waar je was al die 3 jaren? Want niet waar je in tussen kleine mensen daar bij het steenbedrijf, toch, die ook gesponsord heeft, denk ik, ga klagen, van praten na hoe man, am na niet kijk ze kakere president wa, na de ke Khalid Chorwan, ke dek, Khalid Chorwan dhani hoe hai, am na dhani, am to ke काम ना दे सकेला, हम ओके काम ना दे सकेला, अरे बाप रे बाप, का होवे देशवा में, हमा मूरिया खराब होवे है, हम अपसी ना आवे, तो हम मर जावे, हम लैसो पे ना आई पावे, वो स्पॉन्सर वो पैसा हु ना दे स्पॉन्सर करेगा, अब तुम लोग के ना हैप्पी कर पावे. Ja toch, Harriette? Die anderen ook toch? Een hele show. Dan in de Nigeriaanse volk, denk je dat ze slapen? Denk je dat het Nigeriaanse volk niet weet wat er gebeurt? Ze hebben al 10 jaar lang ellende meegemaakt. Dat is het 13e jaar dat ze weer ellende meemaken. Van erg naar erger. Ik heb ook een gemaakt, toch een live, waar er gebouwen en scholen kapot gaan. En alle regeringen die komen, die een mooi verhaal. Maar ik heb geen enkel DNA-lid van die kerry gehoord dat hoeveel panden van de staat zijn genomen. Ik heb nog geen enkel Nigeriaanse DNA-lid gehoord. Ook van de NDP. Ook van de NDP.
Die dingen zijn niet pas verwaarloosd. Die zijn al jaren verwaarloosd. En niemand maakt zijn mond open. Want het gaat puur om hun belang. Ze wachten wanneer het kapot gaat om het aan te vragen. Als het de NDP'ers zijn. Als het de VAP'ers zijn. Als het de Parchaloers. Als het de NPS is. De mij wachten, de mij striba volk. De mij teka grom. We hebben heel veel dingen onderzocht. Maar nee, er worden panden gehuurd van politieke loyalisten. En er wordt huur betaald. En heel veel huur betaald aan politieke loyalisten. En kijken jullie met jullie eigen staatsgebouwen, gronden, gewoon verwaarlozen. Zij die verwaarlozen, zo alisi, zo, om een jari, hoe alamala. Zij maakt beleid. Walamala. Je hebt Sagwa Saramaka. Dan heb je ook DNA-leden van Saramaka. Gebouwen die door de vorige regering is gebouwd. Half gebouwd. Omdat de vorige regering half heeft gebouwd. Laten jullie het. Ik kan een aantal dingen voor je noemen. Ministerie van Sport daar hier in Paramaribo. Ik ga ze allemaal weer filmen. Met wie Sranan volk shit. Zou we doen? Dat we contact met los chocolade mars in DNA? Wala mala. Wanneer je consultant wil worden, je blijft lobby consultant in bedrijf, beleidsmakers, alles soort sani. Dat zijn functies wabi. Maar sanaf mama Sranan, we verwaarloos. Dat na u karma. Daarom in sar unu. Daarom ik ga make one life. Mine sponsor wa kost me of the kost me. I wa kost me my kon kost me pa. I kontak na mi fesi. No taket op mi life. Daarom ik poten. Liko miti da mo soris mami. En dan zitten mensen te kijken. Want ze kunnen niets. Uitzichtloos. Jongeren uitzichtloos. Mensen zijn in de war. Want ze weten niet eens welke richting we opgaan. Dan heb je een regering. Ook zo'n grappenmaker van staatsolie. Die komt uitleggen hoe jou gaan olie en we hebben olie gevonden. Zeg aan de mensen eerlijk. Na 2038. Even nog 2040. Dat omheen voor de demoro. Dan kan de issue een puntje aan de lucht in de tunnel. Een puntje van de lucht in de tunnel. Dat moeten jullie die mensen vertellen. En dat heb ik niet gegrepen vanuit de lucht. Zijn experts in de oliewereld. Internationaal. Maar we zitten de hele dag oil en gas. Alsof dat de oplossing is. Die oplossing is vlak daar. In die keer Paramaribo. Maar wanneer je volk wil opvoeden. Maar wanneer het volk ook moe is. Want ze denken, ach, deze komt ook weer voor ons voor de gek houden. Waar we al jaren met een groep ook bij een partij waren, maar ze hebben niet geluisterd. Ze wilden niet luisteren naar ons. Want die chapraha's waren altijd daar. Die springen van A, B naar C. Naar elke partij. Dan wordt je niet geluisterd als een enkeling. Of een paar mensen die het echt menen met Sranan. Die het echt menen met de natie. Daarom hebben we Sranan. En ze zitten allemaal daarin. Laat me dat ook zeggen. Want we lukken toch, als je wat maakt, batok. En die peers, via peers, percelo hoor, aba. Sam, ubere kotuno. Ubere kotuno. Want ik moet toch een aantal beschermen. Ja toch? Welke partij gaat nu zeggen welke president? Ik heb het toch gezegd. Ik heb toch 2 kandidaten toch gezegd. Komen jullie toch?
Kom het volk vertellen wie minister van Financiën zal worden. Want het meneer Steve Ravenberg? Of moeten we meneer Van Trekwart vragen? Jullie moeten bepalen. Kennen jullie iemand die we kunnen zetten? Draag hem voor naar Sranan. Maar laat het volk nu weten wie DC gaat worden. Jullie hebben een kiesregeling. Nu gaan jullie kijken met decentralisatie. Wij praten al over decentralisatie. Blijf volgen, je gaat zien. En de mensen die mij uitschelden en Sranan. We gaan zwaar uitkomen. En als jullie NDP, VAP, Partido ABA willen hebben, NPS. 2025 wil ik jullie zien. Maar ik ga jullie ook voorbereiden. Wat er na 2025 gaat gebeuren. Want dat had ik ook gedaan 2020. En 99% is uitgekomen. Ik ga jullie ook voorbereiden naar die verkiezing. En als Sranan deel van het is, ga ik jullie ook uitleggen. En mijn lijf gaat blijven, want ik ga kritisch ook naar Sranan kijken. Want het zijn allemaal mensen die ook fouten zullen maken. En dat is mijn ding. En voor mijn nieuwe volgers. Ik heb geen 10 schone vingers voor de duidelijkheid. En geen enkele persoon heeft 10 schone vingers. Ne leg me uit. Maar het gaat hoe je omgaat met Sranan. Het gaat hoe je omgaat met je natie. Maar geen van ze zijn eerlijk hoor. Dus mino kotegi, tak maar 10 schone vingers. Want dan moet lead you. En if you want make me lead you, if you want make me voor de gek, dan kan je niet doen dat hier. Want dat doet lobby toch? Ik vind het zo triest dat jullie juist naar mensen kijken, zijn lead you nu jong. Maar ja, kan er naar someday. Meneer Yusuf, voor mij gelooft u toch Erwin Yusuf? Ze praten over decentralisatie. Ik ga het in het Portugees aan u zeggen. Ze zeggen cachorro quente. Ze zeggen cachorro quente. Laat iemand even vertalen die Portugees praat. Ja? Ze zeggen cachorro quente. Aantal leden van de NDP daar zo. Die in het DNA zitten. Maar geloof me. Mensen. Wanneer jullie een keuze gaan maken. Vraag jullie partij. En daarom zeg ik toch. Kan de in een pilotmaatschap. Want if je pilotmaatschap. Je mag actie je partij. Anders ik kan charen gwa krutu na een beetje verband. If je nou betaalt lid. Daar een bepaalde partij. De man het lidmaatschap is afzijde. Want je hebt geen enkel inspraak. Want als statuteit dat duidelijk. Wanneer je een betalende lid bent. Wie is dat 5 goluamong. Je mag taki. Je mag tegen bestuur takeren naar je vijand. Dat nou een vereniging. En if you want change bestuur. Dan je gwa congres. Dan je change herbestuur. Je jaga voorzitter weer. Dat na democratie. En dat me leer alami bestuurslid. If you vindt dat ik me leer voorzitter. Wie er aan mij koekta. Go. Hoor wat congres. Dan je poer me. En men tek men sakami ede dat me gwe rustig. Me teki alami bestuurslid. No man en play no man ekte man jaso. We roken volgens a bestuursvergeving, a wet. Daarom, je ziet om mijn partij tere man ganga de saka money. Na gi you de pai. Na you grond de teki. Na you only money de teki. Na you de alle de verhoging. De man libitok. Want ze hebben zwaar gesponsord voor jou. Die geen lid. In een paar lidmaatschap. Wat je mag opnemen voor. Want een vereniging, als dat je schrijft, wanneer je geen betalende lid bent, je hoor je me voor. Je mag taki. In een stemrecht, in een praatrecht, in een niks. Maar te je pai 5 golu of 10 golu. Je mag. Je mag. Zometeen, mevrouw Chantal. Zometeen.
Vanaf januari zijn we direct live op YouTube. Hoor, dan weten jullie dat. Maar, ik ga met korte lijst komen. En ik ga jullie wijzen, en zwaar kost me. Er is een cultuur, een politieke cultuur, van aantal partijen, van aantal organisaties. De apartheid bouwen een gebouw. En een gebouw dat op 80%. En wat trap partij take over, de mijn liever gebouw met kapori. Dat geeft alleen maar aan. Dat kan man denkmentaliteit. Is nihil. Ga kijken hoeveel gebouwen ook door de vorige regering is gebouwd. Goluku van de pori. Goluku mijn stribining. Goluku mijn zwerversdiening. Goluku mijn kraak. Goluku mijn gebouw en vernietigd. Let Jacob en Amestraat ik aan Goluku. Mo film de. U kost me toch? Mo pot alle desanu. Mo reis speciaal want de degwa Saramaka. Da mo sorry. Tak de man zei tek head de grona Saramaka. De mij plek biggie DNA let voor Saramaka. Goluku van de go om nanga staats nanga mama kondresani. Goluku. Mo pote me kushi. Da mo mek ook toe. Pe de libi. En vader libi. En dan mo zorgen ook toe. Dat in 3 jaar zat je maar bereikt. Dat je zei go stem ja voor de man. Goluku pe je libi. Luku pe me libi la tour. Goluku des maar la tour. Zij stemt op bepaalde partij. Wat is mijn partij? Ik hou van partij. Ik hou van die man. Ik hou van hem. Zo houden we van P. Sa doe je project. Sa de aantal sa kongwekba. Sa de doe je project. Goluku rangu. Goluku de passief rangu. Goluku de passief toekomst. Goluku de passief menkeldam. Goluku de passief aantal passief flora. Nanga ana de volksbuurten. Tak watra e mopo dat jouw minister voor OW. Zij leg uit. Want to beleidsmaker dat hij leg uit. Beschoffer leg uit. Die zij leg uit. Ja, minister na ROGB. U chare go voortop. O en vetak ano do next. President. Je moet niet alleen. Ereno. President moet tegen wansan. En mi saptak je volg me. En mi saptak smai luku. Fu tegen samtaki. Maar moet tegen wansan president. Show your motion. Show your motion. Ko luku sayado. If you know yagiwa anta minister gwe. If you know purwa anta minister. If you know srotowa anta minister. If you know srotowa anta grondinspecteurs ete. En dan was al misbruik door je DNA-lid. Ja toch? Ik ben nog niet klaar. Want meneer belooft me ook toe wat aantal documenten. Want meneer taxa zonder documenten naar onderliggende stukken. Maar president. Daarom ik had dat zei wanneer. Ten beschrijf van president in het tiari. Was hij al weg? Temi pot was aan de ware tijd toen. Was hij al weg? Maar you. Met taki anegwe. Minister Ezet, negwe. Minister Owe, negwe. Minister voor LVV, negwe. Iguani Kerry. Ze zijn al 3 jaar bezig met van die pompen daar van Kanawaima of zo. 3 jaar lang. Maar iemand heeft het werk wel gehad. Daarvoor had iemand ook het werk gehad. Daarvoor had iemand ook het werk gehad. Hoeveel is al betaald? Als ik me niet vergis, helpen we meneer Keriana. Is het Kanawaima pomp? Die daar pompen die constant. En India had volgens mij alles credit aan die pompen. Waar zijn al die pompen van OW gegaan? Per de pompen de. President, laat dat onderzoeken. Want ik weet precies waar die pompen zijn gegaan. Vraag PG om te laten onderzoeken. Vraag openbaar mensen, wat zijn die pompen van OW gegaan? Want een aantal DNA-leden van u weet het al.
is Wakai. Oké, dankjewel. Wakai. President. Hoe lang zijn jullie al bezig? Welke ondernemer heeft het daar gehad? Welke ondernemers zijn al betaald? En hebben geen werk geleverd? De mannen doen Aroko. Goluku. Walomang. Ondernemers. Alle de gotro legi. Wat a pompu no mekete. Amano masai en. Maar dadelijk wat taki. Tak ja. Er was een probleempomp. En terwijl de regering komt bakken. Ja, dan gaan we aan die geven weer. Want deze ondernemer heeft de helft gehad. Want IDB heeft weer geld gegeven. En Japan heeft weer gesponsord. En Japan, we wachten op dat 10 miljoen van Japan. Of 5 miljoen van Japan. Net zo. President. Er is een rokerij. In Kommerwijnen. Japan heeft een heel rokerij geschonken. Maar waarmee is uw minister van LVV bezig? En dan ga ik weer fake news vertellen, president. Wat er wel een stichting gemaakt? Wat er wel een stichting gemaakt, president? Een particuliere stichting? Is fake news hoor, mensen. Hoe arki? Jullie kennen die rokerij. Gesponsord door Japan. Een van de geweldigste rokerij in het Caribisch gebied. Ga kijken wat ermee gebeurt. Ga kijken wat ermee gebeurt, president. Gaan jullie binnenkort ook een mooie show daar geven? Want vissers op EU-niveau. Want dat ding is zodanig gelinkt, president. Dat EU duidelijk ziet wat er daar gebeurt. Volgens de EU-normen. Maar u dupeert die vissers. Wat kunnen leveren voor de export? Maar nee. Jullie gaan weer wachten om een grote show uit te geven. Waar je gewoon een ambtenaar kon sturen. Dat ik druk aan knop. Want het is mijn plicht als regering. Het is mijn plicht als vicepresident. Het is mijn plicht als president. Daarvoor hebben die mensen jou gekozen. Daarvoor hadden die mensen hoop op u. Om water voor ze te zetten binnen 3 maanden. Of binnen 6 maanden. Ze zullen die boef zetten, algemene directeur CWB. Huh? Is jullie plicht? Daarvoor gaan mensen naar het stembureau. Om het goed, om het beter te hebben. Niet om shows te komen zien. Met Plaurie en Barra en alle soort sensatie. Utapa herpassie. Wat herpassie om een container op sa. Dat de container moest boren op de vinpassie. Ik was toch daar. Allemaal klagen. En je bent bezig met een pompje. Voor mensen die water moeten krijgen. Repap. Tulo khali saram dewe bhai. Khali saram tulan dewe hai. Unye karyani wan ke, उस सबके चाहे पानी. उन्हें माये सब शो देखे तो गले को शो देवे हुआ. कितना शो तू दे भैले हुआ. कितना होप तू दे भैले हुआ. अब तू अबे तलक तू शो मांगे देवे. अबे तो क्या शर्म ना लगे है प्रेसिडेंट. अरे देसेवा के पथा देते तो कहाँ तू गले. अब हेलीकॉप्टर से तू उड़े ढोका. दुनिया के दिखावे के कितना विशाल तू अन्य के पानी देवे है. और दुनिया तो के हंसे है कि तो प्लेख है पानी गरीबों के देवे के. मना तो के चाहिए निकरियनवन के दिखावे के कि प्रेसिडेंटवा आल है पानी तुलों के देवे के. तुलों के पानी ना रहा. और एक चमार है उतनी बार इस पैसा कमा ले और ना तू स्पॉन्सर है. तब वो पैसा कमा ले तो. अरे एनहा भरना है. ऐसे यमा भरना है. अब 3 बरिस तब ओले है जागती पाकटी. तू कहा बसरों को लेके जाते रहे. आदमी घर घर बतियाते हैं.
Oh भैया हम हो गए प्रेसिडेंट हम लोग तुलो के एक बड़ी 6 महीना कम तुलो के रेखा का लाद और कौन सी तुलो मांगे हैं अरे मैस तुलो के खराच दिली के पाइस में हुआ अरे उस सब से बतिया लेना मनी want je gaat volk het Nigeriaans volk het Sranan volk ga je weer kopen en verkopen. You will sell them out. Want je denkt alleen aan één ding. Oil and gas. Oil and gas. Jongeren, oil and gas. Wel jongeren, de mensen die nog leven, dit is de waarheid. Kan dit 2038, 2040, dan kan dit op de low-hanging fruits komen leggen morobo uit. Des maf flora, des maf latour, des maf bronswe, des maf guyaba. Dan kan dit wat je een punt van lucht. Maar de goede one, de chabrahas, de chamars, de landvernietigers, de mosha paki, de mos selu uit, de mos juan chuso. En de wansa kosmi tap mi life van mi shide. De chaprahas nanga de chamars. Want dat kost me. De dat was er niet gwa grebi. Want ik mag niet meer praten. Ik mag jullie ogen niet meer openmaken. En zij zitten op een schommelstoel langs de rivier. Waar dadelijk ook een tsunami gaat komen. Ja toch? Dan zitten te schommelen met een grote sigaar. Met een double black. Of met een Hennessy. Dat kun cheese afvallen. Anderen die nu ministers zijn, je gaat ze zien waar ze gaan. Of ze gaan naar Amerika, of ze gaan naar Curaçao, of ze gaan naar Bonaire, of ze met hun geweldigheid, met hun corruptiegelden, kopen grote panden in het buitenland. Net ook als een van de fractievoorzitters, die denkt dat hij God is, want alles is geheim. En je hoort geen enkel politiek partij nog. Die praat over hoe we ze gaan aanpakken. Geen enkel politiek partij komt. Ja, ze zijn corrupteling. Ze zijn geen corrupteling. Wel, er is een plan. Er is een big plan. Mensen die me goed kennen. Weet je, daarom wil ik maar niet stok. Maar net tak voor uno lula maar. Terwijl lula man, is je me net tak niks. There is a big plan. En die meneer weet waar ik zit. Weer oil en gas. Maar goed. Mensen. Ik ga het hierbij houden. Maar blijf jullie me volgen. En blijf deze video ook sharen. We gaan voor 2025. Maar if uno no opu ai. If uno no was je een realiteit. If uno wa accepteer. Tak uang cara change kong. Want alam isap tak walo man ho. Maar geef het niet op. Met takanga uno. Met takanga jongeren. Maar isap tak een cirkel dito. Is een cirkel dat die. En de mensen. Daarom mine sarte de dede. Mine sarding. De wansa tek somen sani. De mai teki. Taka herti vinger de doti. En de bewa 11e kan het dasref bet doti. Ik heb het al eerder gezegd. If je hebt one vinger doti, met tak oké. Met tak kan je herstel. If je hebt two vinger doti, met tak kan je herstel. Daarom met tak ook toe en met tak je baka. Ik heb ook fouten gemaakt. Ik heb ook in een systeem gezeten om te zien hoe het in elkaar is. En ik heb soms meegewerkt. Ik zeg het hier van hieruit.
Maar ik heb vergiffenis gevraagd. Iemand moet beginnen na een ervaring die ik heb gehad. En dit is geen verhaal. Ik heb niet gedroomd. Wanneer je geest uit je lichaam gaat. En je staat op en je ziet je lichaam daar. Dan mishimi dede ina grebikba of na weg naar Shikba. Arki bunsam taki. Dis ano verhaal, dis ano drink. Mino binasaptak esma meke mikba. Matthäus king mopo. Dat je knap luku ina bedi. Dat je knap je luku egis king. Dat peesje de biggest mafio. Ala tu say. Dat je pa e yagi gwe baka. Want je me pa be bigina nga san sigba. Me pa yagi mi gwe baka. Dat gooi mis king. If uno no one gebruik als kind disi. Tanga 2025 voor change. O actie asset om eens met dedek ba. O actie ding. Dat sabi. Maar zo de tak me kom baka de no een bribi. Misa tak mo gwe. Misa tak mo gwe one day. Mina next is suku jana gron tapu moro. Maar wel mi wan chawan ep wan chawan change kom. Mishi alasay mi libig ba. De man zei takwa losanif mi. Kom Johan Boskopo. Ik heb alles al gezien. Het interesseert me niet meer. Die geweldige auto's interesseren me niet meer. Die Ferrari interesseert me niet meer. Die Evolution Best interesseert me niet meer. Ik heb ze allemaal gezien, gereden, gehad. Prado. Daar kijk je op anderen neer. Ik heb het gezien in mijn leven. De mensen die naast me zijn weten het. We zijn hier op vakantie. Laten we niet elkaar bekvechten. Laten we elkaar met eer behandelen. Dan ga je zien wat voor change jezelf in je geest gaat maken. Wij allemaal maken fouten. Wij allemaal. Maar begin met jezelf. Wanneer je 's morgens opstaat. Sta niet als een racist op. Sta niet als een racist op. Sta niet op dat je mensen niet gunt. Sta niet op om mensen te bespreken. Maar sta op om de mensen te verbeteren. Praat met ze. Probeer het. En dan ben je hier op vakantie. Dan heb je een goede job geleverd. Dan laat je iets achter. Zeg, hey joh, maar ben tegen me zo aan sanyo. Maar ben tegen me zo aan sanyo. Want deze politiek mensen. Ze gaan jullie hersenen manipuleren. Ze gaan je omkopen, ze gaan je kopen. Dat is wat ik tegen doen. Ja? Mensen, blijf jullie mijn video sharen. Like mijn video's. En de mensen die me pas volgen. Voordat je me uitscheldt van waar ik kom, wat ik doe, ga naar een aantal video's van me kijken. Ja? Ciao, ciao mensen. Voor de mensen in Nederland, ciao, ciao. Over de wereld wil ik iedereen bedanken. Lobby, lobby, lobby. Ik moet ook de mensen bedanken. En mijn lieve moeder ook, hoor. Mevrouw Boldewijn. Elke ochtend een krachtwoord. En mevrouw, weet wat dit niet lijkt. Sorry, iedereen die me elke ochtend de app stuurt, want dat aan mijn maar, sorry. Uno vergeti. Ik wil iedereen bedanken. Het is voor de mensen die volgen die me hebben gevraagd op YouTube. Het is zo op YouTube. Ja, ciao, ciao.
dankjewel. Dat was Sapri wel. Amazon Queen, we zijn binnenkort bij jou in de buurt voor Queen. Leven begint pas in het graf. Ja, die park. Ja man, zeker weten. Maar dan ciao ciao. Ik bedank iedereen die mijn live heeft gevolgd. Patricia Tapasser, je hebt gelijk wat gehad. Ook een brasa voor jou, van een Suriname.